Dit wordt een trouwtafel. Dit is een tafel die wij als Stormhoutcollectief ontworpen hebben met fjouwen en ik maak met fjouwen. De tafel die bestaat uit hout, wat afkomstig is van biemen die sneuvelen binnen in de storm van 28 oktober 2013. Ik die storm van Fjouwerelien wie een betiede jeststorm. Alle blad zit nog in de biem. Ze vongen een protte wien en waaiden samen om. Voor het project Stormhout had de kunstners gewoon omwaaide biemen kregen om wat moois van te maken. En 4 jaar later is het hout goed opdroegen en nu wordt er het werken in de werkplaats van Erik Heren in Oudebeeldziel. We hebben allemaal een aantal stammen uit kunnen kiezen. En een gedeelte van die stammen, daar maken we onze eigen Stormhout-serie van. En een ander gedeelte van die stammen hebben we gebruikt voor de trouwtafel. Nou, dit hout komt uit Leeuwarden, van de Beeldstraat. Het is een monumentale goudes. Ik ben ook bij de mensen langs geweest die deze in de tuin hadden staan. Ik heb ze gevonden. En het is een boom van meer dan 100 jaar oud. En, het was mijn beste joekel. Nou, dit is een modelletje van het tafelblad. Dat heb ik gemaakt toen we ongeveer bedacht hadden hoe het moest worden. Met uitgangspunt dat we al die verschillende houtsoorten gingen samenvoegen, verbinden tot één geheel. En waar komt die tafel te staan? Die komt te staan in de Oranjezeel, het stadhoed van Ljouwert. En dat is een beetje het cadeautje wat wij aan de gemeenschap, aan de gemeente, waarom jouwen voor het feit dat wij dat hout kregen hebben uit die storm. Een mooie berk, een hele mooie eik, een 120 jaar oude goudes en een plataan. Schuine stukken die uitsteken aan de zijkanten, blijft ook zo. Dus dat is wel het idee van hoe het karakter is van de tafel. En dat symboliseert het eigenlijk echt een beetje dat je, als je met je eigen gaat trouwen, dat je echt net al je hetzelfde hoeft te wezen. En dat de een het dik wezen maakt, dat de oren tin wezen maakt, dat je ook wel onvullen en mooi ook een sterke heel vormen.